Jaren geleden liep ik door het Hambacher-Forst. Dat is een Duits bos, net over de grens bij Nederland. En ik weet nog hoe ik door dat bos liep en mijn voeten deinsden over het mos. Ik zag eekhoorntjes door de bomen heen springen. Ik tapte op een takje en van het geluid sprok een ree in de verte sprong weg. De rook naar het bos, het was echt een supermooie plek. En terwijl ik van het geluid van de fluitende vogeltjes aan het genieten was, liep ik door en 50 meter verderop was alles met de grond gelijk gemaakt. Er groeide niks meer boven 20 centimeter. En de geur van het bos, wat ik zo fantastisch vond, was plaatsgemaakt voor de geur van vers gekapt hout. En nog 50 meter verderop was een enorme afgrond voor een gigantisch groot gat van 100 meter groot. Groter dan Amsterdam, waar apocalyptische machines in stonden van honderden meters lang, die letterlijk de aarde aan het weggraven waren. Dat is voor de Duitse bruinkolenmijnen. En alles voor die mijnen moest dus zwichten. Was van dorpen die verdwenen erin, snelwegen, ik vond niet zo erg, maar ook eeuwenoude bossen. En nou, ik kon niet anders dan, ik zakte door mijn knieën en ik moest gewoon echt flink huilen. En ik denk dat we allemaal wel eens door een bos lopen en ervan kunnen genieten van de vogels die daar fluiten. In Nederland misschien wat minder wilde dieren, maar de frisse en gezonde lucht in tegenstelling tot deze smerige lucht in Amsterdam. En in Nederland hebben we misschien niet veel bos, maar wel heel veel andere natuurgebieden. We hebben duinen, we hebben heides, we hebben plassen, we hebben stranden. En ja, als we daardoor lopen, kunnen we echt tot rust komen, denk ik. Maar voor hoe lang nog? Want heel veel Nederlandse natuur is zwaar bedreigd. De eikenbossen op de Veluwe die staan op het punt om in te storten. Veel habitattypes zijn ernstig bedreigd en ook op een manier dat die niet meer hersteld kunnen worden. Dus ja, daar moeten we eigenlijk wel echt iets aan doen. Dus ja, wat kan je doen? Je hoeft dus op zich niet per se een boom in te gaan. Je kan meerdere dingen doen. Je kan gaan posteren door je stad, flyeren, met mensen praten. Je kan een campagne beginnen. En een van de dingen die we doen is de Klimaatmars op 19 juni. En even kijken, wie wist dat de Klimaatmars dit jaar 19 juni in Rotterdam is? Oké. Nou goed. Dus de Klimaatmars begon jaren geleden met enkele honderden mensen die daar naartoe gingen. En toen werden het duizenden mensen die daar naartoe gingen. Nu zitten we op tienduizenden mensen die daar naartoe gingen. En we gaan dus richting de honderdduizenden mensen die daar naartoe gaan. Zodat we daar een krachtig signaal kunnen laten horen. Ik denk zelf dat de Nederlandse natuur redden onszelf redden betekent. Dat we een verbinding weer met de natuur kunnen vinden. Ik bedenk me net dat ik een stuk ben vergeten. Maar we gaan gewoon door. Ik wil even handen zien van wie naar de Klimaatmars gaat op dit moment. Oké, dus bijna iedereen. Dus ik zou zeggen, wat kan ik nog heel even jullie handen zien? Oh ja, dus kijk even om je heen. Als je die mensen dus niet ziet, hè? Nee, maar hoe we echt op de honderdduizenden mensen gaan komen, is natuurlijk ook mensen betrekken die hier niet zijn. Dus ik wil heel even dat je je mobiel pakt. Bedenkt wie van je vrienden of familie niet naar de Klimaatmars zou gaan, die jij nu een appje gaat sturen om te komen naar Rotterdam op 19 juni. Dus ik zie nog niet zoveel mensen een mobiel pakken, maar misschien moet je even nadenken wie op het randje zit van
ik ging er dan naartoe, die komen sowieso, die willen wel komen. Dus neem daar een momentje voor. En dan gaan we een superduidelijk krachtig signaal afgeven op 19 juni. Dankjewel.